Goedemorgen. Fijn dat u weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Ochtenden met Jezus. Heet u hartelijk welkom. Ik dacht vanochtend aan ochtenden met Jezus en wat ik daarover zou kunnen vertellen eigenlijk. En ik moest denken aan de broodtrommel die we hebben. De trommel waar wij gewoon ons brood in bewaren, wat we 's ochtends eten. En daar hebben we een magneetje op zitten en daar staat op: The Lord's love greets us every morning with new blessings for today. Die zit bewust op die plek, omdat dat we er dan bij stil mogen staan. Dat het Gods liefde is die ons iedere ochtend wil groeten. En zegeningen wil geven voor die dag. En het is niet zozeer een tekst die misschien direct terug te vinden is in de Bijbel, maar wel voor mij een bemoedigende tekst. Voor nu een korte pauze en hoop u zo terug te zien. Welkom terug, fijn dat u kijkt. U ook. Fijn dat u er bent, dominee Terpstra. Graag gedaan weer. Welkom. We zijn benieuwd wat u ons verder te vertellen heeft. Maar allereerst zou ik u willen vragen of u deze ochtend ook wil beginnen met gebed. Ik zal met jullie bidden. Heere God in de hemel, wij vragen u om uw zegen. U opnieuw samenkomen rondom uw woord. Hier in de studio en vele mensen thuis met ons. We bidden u, Heer, om uw zegen. Wilt u uw woord tot spreken brengen in onze harten en levens. Om Jezus wil. Amen. Amen. Dank u wel. Graag zouden we willen horen wat u ons deze ochtend te vertellen heeft uit de Bijbel. Ik ga weer met jou en met de mensen thuis naar Hebreeën 11 toe. We gaan naar het slot van het hoofdstuk. Ik lees met jou en met de kijkers thuis Hebreeën 11 vanaf vers 32. 32. En wat, zo lezen we daar, en wat zal ik nog meer zeggen? Want de tijd ontbreekt mij om te vertellen over Gideon, Barak, Simson, Jefta, David en Samuel en de profeten. Ze hebben door het geloof koninkrijken overwonnen, gerechtigheid in praktijk gebracht, beloften verkregen, muilen van leeuwen gesloten. Ze hebben de kracht van het vuur geblust, ze zijn aan de scherpte van het zwaard ontkomen. Ze hebben in zwakheid kracht ontvangen. Ze zijn machtig geworden in de oorlog. Legers van vreemden hebben ze op de vlucht gejaagd. Vrouwen hebben hun doden teruggekregen door opstanding uit de dood. Maar anderen zijn gefolterd en namen de aangeboden verlossing niet aan, opdat zij een betere opstanding verkrijgen zouden. En weer anderen hebben spot en gezelslagen verdragen, ja zelfs boeien en gevangenis. Ze zijn gestenigd, in stukken gezaagd, in verzoeking gebracht, met het zwaard ter dood gebracht. Ze hebben rondgelopen in schapenvachten en geitenvellen. Ze leden gebrek, werden verdrukt en mishandeld. De wereld was hen niet waard. Ze dwaalden rond in afgelegen plaatsen en verbleven op bergen, in grotten en in holen in de aarde. En deze allen hebben, hoewel ze door het geloof een goed getuigenis van God gekregen hebben, de vervulling van de belofte niet verkregen. Daar God met het oog op ons iets beters voorzien had, omdat zij zonder ons niet tot de volmaaktheid zouden komen. We zijn toe aan de 4e studie over Hebreeën 11. Dat geweldige hoofdstuk waarin telkens het zinnetje voorkomt, door het geloof. We hebben de eerste keer nagedacht over wat dat geloof inhoudt. En we hebben vervolgens gezien hoe dat geloof werkzaam was in de levens van mensen als Abraham en Mozes. De versen die ik net met jou en met de kijkers gelezen heb, maken nog meer duidelijk over wat het geloof is. Op de eerste plaats blijkt uit deze versen dat door het geloof christenen stand houden. Ze kunnen te maken krijgen met de zwaarste tegenstand. Dat was al zo in de tijden van de Bijbel.
Gelovigen kregen te maken met de kracht van het vuur, de scherpte van het zwaard, oorlog, legers van vreemden. Ja, hier worden hier hele heftige dingen ook genoemd, inderdaad. Als je het je probeert voor te stellen, hè, de scherpte van het zwaard, de scherpte van de zaag. Het ergste lijden kan Gods kinderen in deze wereld worden aangedaan. En dat was niet alleen zo ten tijde van het Oude Testament, in de periode vlak daarop. Dat was zelfs niet alleen zo ten tijde van de kerk van het Nieuwe Testament. Alleen, nee, het is tot op de dag van heden het geval. Misschien herkent een van de kijkers ook wel iets van dat lijden in het eigen leven. Lijden omwille van het geloof, vervolging. Is het niet veel beter om het geloof gewoon op te geven en lekker rustig aan te doen? Als het christelijk geloof alleen maar ballast is, waarom zou je er dan mee doorop als het je het leven alleen maar moeilijk maakt? Ik denk dat velen zich die vraag wel kunnen voorstellen. Ik denk dat er aardig wat mensen zijn die denken dat het geloof het leven toch een stuk makkelijker hoort te maken in plaats van lastiger. Dan staat er wel in Hebreeën 11 dat deze mensen staande blijven door het geloof. En dat lijkt ook wel weer vreemd, hè? Want ons geloof is zo vaak zo heel zwak. We hebben last van twijfel. We ervaren niet dat de Heer dichtbij is. Dat geloofje van ons, wat stelt het nou eigenlijk voor als we eerlijk zijn? Als er druk op wordt uitgeoefend, dan bezwijkt het zomaar. Maar wat is geloof in deze brief? Geloof in Hebreeën is te vergelijken met een raam. Een raam dat uitzicht geeft op de werkelijkheid buiten. In dit geval op wie de Heer is en op zijn belofte. Als ik kijk naar mezelf, dan heb ik geen hoop. Maar als ik door het raam van het geloof kijk naar hem, dan heb ik hoop. Ja, dus het een soort van verder kijken dan het wat we kunnen zien. We gaan even naar een korte pauze en we hopen nu zo meteen terug te zien. Welkom terug. Na een korte pauze gaan we graag weer verder met wat dominee Terpstra ons te vertellen heeft. U vertelde over een venster waar doorheen gekeken kan worden. Ja, wilt u daar verder over vertellen? Jazeker. Ik was dus bezig met het bespreken van de laatste versen van Hebreeën 11. Ja. Het eerste punt dat we zagen was dat christenen door het geloof staande houden. Omdat het geloof als een venster is dat zicht geeft op God en op zijn kracht. Een volgend punt dat ik zou willen aanreiken is dat je door het geloof zicht krijgt op de opstanding. Moeten we even naar vers 35 gaan. Want wat lezen we daar? Maar anderen zijn gefolterd en namen de aangeboden verlossing niet aan, opdat zij een betere opstanding verkrijgen zouden. Ooit werden christenen opgepakt, ze werden gemarteld, ze zouden sterven als ze hun geloof niet zouden opgeven. Maar deze gelovigen kozen ervoor om trouw te blijven aan het christelijk geloof vanwege het geweldige perspectief. Op de dag van Jezus terugkeer al hadden ze nog niet de geboorte van Christus meegemaakt, maar door het geloof toch al wel zicht op hem. En daardoor ook zicht gekregen op de grote dag van de wederopstanding van de doden. Wat een heerlijk loon heeft God voor de zijn in het vooruitzicht gesteld. Namelijk een betere opstanding, zoals die hier genoemd wordt. Een betere opstanding. Is er dan ook zoiets als een mindere opstanding, zit je je af te vragen misschien? Ja, inderdaad. Er zijn teksten in bijvoorbeeld Daniel en Johannes 5 die aangeven dat er eigenlijk tweeërlei opstanding is. Ja. Dat ook degenen die niet geloofd hebben, die vijand van God gebleven zijn, zullen opstaan uit de dood. Maar dan om het eeuwige oordeel van God te ondergaan. Terwijl de gelovigen hun lichaam in heerlijkheid terugkrijgen. De Bijbel is vol van het heerlijke nieuws van de lichamelijke opstanding van de doden. Als het grote moment van de hoop waar Gods kinderen naartoe mogen leven. Wij blijven vaak steken bij de hemel.
Nieuwe Testament richt onze ogen op de wederkomst en op wat dan zal gebeuren als de graven geopend zullen worden en als Gods kinderen hun lichamen heerlijk terug zullen krijgen. En die gelovigen, ten tijde van het Oude Testament en kort daarna, want zij worden beschreven in Hebreeën 11, hadden door het geloof op die komende werkelijkheid al zicht en zich vast voorgenomen wat er ook gebeurt, wij geven niet op. Want we weten wat er staat aan te komen. De vraag aan de kijkers is, de vraag aan ons persoonlijk is ook, heb ik door het geloof hetzelfde uitzicht en blijf ik daarom volharden in het geloof, omdat ik weet dat wat komen gaat veel heerlijker is dan wat ik nu onderga. Dat is natuurlijk een hele diepe en confronterende vraag om over na te denken. Ja, wat heb ik voor mijn geloof over? En dan tegelijkertijd ook de wetenschap dat ik het uit mezelf toch niet red, hoe mooi het uitzicht ook is. Met het zien op de grote toekomst zal ik tegelijkertijd moeten bidden, Heere, houd mij staande in het geloof, houd mijn blik gericht op de dag van morgen. Ik kan het niet uit mezelf, komt u me te hulp. Ik wil nog iets zeggen. Door het geloof mag je aansluiten in de stoet. Dat is het derde waarop ik wijzen wil. Door het geloof mag je aansluiten in de stoet. Wij komen vanaf vers 36 nog vele kinderen van God tegen, die allemaal hebben geleden omwille van het geloof. God heeft hun allemaal een goed getuigenis gegeven, staat er in vers 39. Door hun geloof hielden ze zicht op God en daarom zei God als het ware tegen hen, jij bent van mij, ik keur jou trouw goed, zo ben en blijf jij mijn kind. Die goedkeuring kregen zij, maar het einddoel, dat hadden ze nog niet bereikt. Dat staat in vers 39. De vervulling van de belofte moet nog komen. Het is de komst van het nieuw Jeruzalem, als Jezus terugkomt. Dat hebben ze nog niet bereikt, zegt de schrijver dan in vers 40, omdat God met ons nog iets beters voor had. Dat zijn op de eerste plaats de lezers van de brief. Maar wij mogen onszelf door het geloof ook herkennen in dat ons. Voor hen die het later zouden lezen. Zoals wij, Ja. Met hen mogen wij zien op die stoet van geloofshelden die ons zijn voorgegaan. En als het ware staat zij nog op ons te wachten om met ons het nieuwe Jeruzalem binnen te gaan. Wij gaan niet zonder hen en zij niet zonder ons de uiteindelijke heerlijkheid binnen. Zij moeten nog even geduld hebben, al zijn ze nu al in heerlijkheid geborgen bij de Heer. Maar wij zullen ons als het ware bij hen aansluiten op weg naar die grote dag. De stoet is onderweg. De stoet die gaande gehouden wordt door het geloof en vol hoop uitkijkt naar de stad met fundamenten. Degenen die ons zijn voorgegaan roepen ons toe, kom ga met ons en doe als wij. Sluit je aan, wij wachten op jullie om met elkaar dat nieuwe Jeruzalem als het ware binnen te trekken. En als je dan kijkt naar die lange stoet van mensen die ons voorgingen. Als je kijkt naar wat hun uitzicht was. Uitzicht dat voor ons na Christus al veel helderder is geworden. Dan wil je toch niet achterblijven. Dan wil je toch die grote dag met hen tegemoet gaan. Met heel die strijdende en lijdende kerk. Die nu al rust bij Jezus, maar ook uitkijkt naar de grote dag. Ja, dat is een mooi beeld. Om dat zo als een stoet letterlijk voor je te zien. Zeker. Bedankt voor nu. We gaan even naar een korte pauze. Tot zo. Welkom terug. Graag gaan we nog eventjes naar dominee Terpstra om nog verder te horen wat hij te vertellen heeft over de stoet in Hebreeën. En wat u daarover vertelde. Wilt u er nog meer over vertellen of nog iets over kwijt? Over wat we zojuist gehoord hebben?
Nou, ik werd net nog even getroffen door wat ik lees in vers 38. Zij, de gelovigen van vroeger die het zo moeilijk hadden, dwaalden rond in afgelegen plaatsen en verbleven op bergen, in grotten en in holen in de aarde. Met andere woorden, hier op aarde hadden zij geen vaste verblijfplaats. Ze bleven zwervers, voortgejaagd, voortgedreven door hun vervolgers. Onrust. Onrust. En het is ergens ook wel weer hoe Gods woord ons telkens gelovigen tekent. Hè? Als mensen die in deze wereld hun thuis niet hebben. Die wel in deze wereld leven, ook niet wereldvreemd hoeven te zijn. Maar tegelijkertijd hier niet thuis zijn. En de vraag is wat het over ons geloofsleven zegt als we ten diepste in deze wereld wel thuis zijn. En als de wereld het ons makkelijk maakt om ons hier thuis te voelen, omdat ze niets op ons tegen heeft. De ons omringende wereld zou in feite last van ons moeten hebben en ons duidelijk moeten maken. Wat zijn jullie toch een vreemde wezens als christenen in dat Nederland of Pakistan of Suriname van 2017? Dus u zegt eigenlijk zou het soort van logisch zijn om iets van strijd of moeite te ervaren door de wereld om ons heen. Ja, in feite zeg ik dat, ja. Klopt. Okay. Het geloof gaat niet zonder strijd. En niet zonder een zekere vorm van spanning met onze omgeving. Oké. Dank u wel. Bedankt voor het kijken. U kunt, mocht u dat willen, reageren of vragen stellen via de mogelijkheden die onder in beeld staan. En voelt u zich vrij om dat te doen? We vinden het leuk om uw reactie te lezen. En graag zien we u weer volgende week zondag op hetzelfde tijdstip. Tot dan!